Welkom terug. In dit filmpje zal ik de Nivea Adventskalender 2021 unboxen. Voordat we beginnen wil ik zeggen dat ik denk dat allemaal producten van deze Adventskalender in China zijn gemaakt. Weet ik niet zeker, maar als er uitzondering komt, dan zeg ik dat wel. Anders moet je weten dat er zit niks op de verpakking, dus waarschijnlijk is het China. Het eerste product krijgen we micellar water voor je gezicht, ogen en lippen. En dat is Micellar Air Skin Breathe met Oxygen voor gevoelige huid, dus dat is parfumvrij. Oh, en ook wil ik zeggen, in de eerste deur hadden we een zulk papiertje en op dit papiertje is geschreven dat dit is de code van deze doos. Dus als je wat problemen hebt met producten in deze doos, kun je hun mailen of bellen en dan deze code zeggen en weten ze precies over welke doos praat je. In de deur nummer 2 hebben we 2 gezichtsmaskertjes gekregen. Good Morning Fresh Skin met vitamine E en aloe vera. Die zijn om je huid te verfrissen. En dit maskertje moet je op je huid voor 10-15 minuten laten zitten. En dan weer uitspoelen. Misschien heb je niet zoveel tijd elke dag voor zulke procedure. Dus dat doe je gewoon 's weekends. In de deur nummer 3 krijgen we een lipbalm. Dit is Labello Hydrocare. De deur nummer 4 krijgen we wat echt raars. Dat is een vorm voor de koekjes. Als je koekjes wil bakken. Tenminste, dit is wat ik denk. Ja, zulke sterretje. Heel mooi. Het volgende krijgen we een beroemde product van Nivea. Dat is een crème soft. Dit is een hydraterende crème voor je gezicht, maar ook voor je lichaam of je handen. Gewoon een hydraterende soft crème. Vervolgens krijgen we een BB-crème voor je gezicht. Die geeft een matte effect op je gezicht, maar ook die is heel hydraterend. Het zegt hier licht en fris. Ik denk misschien dat is de naam van de lijn, maar alles is geschreven in Duits, dus ik ben niet zeker. Deur nummer 7 krijgen we een briefje. Ik denk dat er misschien tweezers in zitten. Nee, krijgen we een nagelfeil. Die is eigenlijk een hele handig stukje. Vervolgens krijgen we een sampletje van standaard shampoo van Nivea. Dat is volume en kracht. Een milde shampoo met balans pH. Ze praten nu heel veel over pH balance. De geur doet me denken aan mijn kindertijd. Toen denk ik heb ik alleen maar Nivea gebruikt. Hier krijgen we een heel beroemde standaard crème van Nivea en die is verzorging voor alles. Maar deze keer is de verpakking een beetje anders. Normaal is die donkerblauw, maar nu zien we allemaal regenboogbreidkleuren. Nummer 10 krijgen we Body Milk, dat is 48 uur verzorging, dus helemaal 2 dagen. Die is heel hydraterend en eigenlijk het zegt dat het een serum voor heel droge huid is. Gaan we ruiken. Ja, die ruikt heel standaard Nivea product. Dit is het eerste product dat ik zie waar hij is gemaakt. En hij is gemaakt in Mexico. Deur nummer 10. Hier zien we waar het product is gemaakt. Made in China. Ik denk eigenlijk allemaal producten. Maar oké, dit is een blending sponge. Ik denk dat het materiaal tot nu toe voelt gewoon als elke sponge. Heel zacht. Hier krijgen we een standaard crèmetje van Nivea. Dit keer dat is Intensive Care voor 24 uur voor je gezicht en ook lichaam. Vervolgens krijgen we een heel handig product van Nivea. Dat is een deodorant roller voor 48 uur protection. Dit is Original Care, maar ook met een nieuwe formule. Vervolgens krijgen we weer een gezichtsproduct. Dit is een crème gel voor 24 uur hydratatie met rozenwater en hyaluronic acid. Ook de verpakking is in kleuren van roos in plaats van donkerblauw. Vervolgens krijgen we gewoon een zeep. Dit is 19 gram gemaakt in Turkije met coconut en almondolie. Daarna krijgen we een raar product en dat is katoenen zakje. Ik weet eigenlijk niet wat ik hiermee moet doen. Is het een Sinterklaas zakje? Dan is het weer heel klein. Dus misschien krijgen we wat anders ook hier. Daarna krijgen we een grote tube van handcrème van Nivea. En die is voor handen en ook nagels. Met macadamiaolie en lotuswater. Deze handcrème is voor 24 uur verzorging. En die ruikt met niks. Dit keer krijgen we een gezichtscrème hetzelfde bad als die roze. Maar deze keer is een nachtverzorging.
Dit is met arganolie Natural Balance. Daarna krijgen we deze kleine accessoire. Die zal je heel makkelijk gebruiken om je nagels schoon te maken. Vervolgens krijgen we een klein sampletje van een douchegel. Eigenlijk het zegt doucheverzorging, dus niet zeker. Dat is crème soft. Maar je moet die wel in de douche gebruiken. Die ruikt ook heel zacht en lekker eigenlijk. Oh, dit keer krijgen we een heel handig product. Dit is om je make-up te verwijderen. Maar ook dit is heel sterk om je oogmake-up te verwijderen. Bijvoorbeeld mascara. Maar het zegt dat het is heel sensitief en zacht. En we krijgen weer een briefje. Het zegt set of 2 hair bubbles. Oh, ik denk die zijn elastiekjes. En ja, die zijn 2 heel klein elastiekjes, transparante en mooie. Die ga ik zeker gebruiken. En na laatste krijgen we een heel interessant product van Nivea. Dat is een nieuwe lip scrub. Dit is de Labella Caring Scrub met coco water. En die ga ik meteen uitproberen. Eerste laag zie je niks, dus het staat op de verpakking. Die moet je uitwerken. En nu eigenlijk begin ik om te voelen die particles. En nu kan ik die op mijn lippen doen. Maar oké, zeker je hoeft dat niet te gebruiken met lippenstift. Dit eigenlijk gebruik je voor de lippenstift. Of gewoon verzorging, maar niet op de lippenstift. Oké, nu is mijn lippenstift weg, dus ik ga dit proberen zoals het origineel bedoeld is. Heel zacht en zoals het is beloven, die particles ze verdwijnen en je lippen zijn gewoon verzorgd en voorbereid misschien voor lippenstift. Dus hoef je niet dit uit te spoelen. Ik vind de verpakking ook heel cool. Het voelt als er een scrub op zit. Ja, heel cool. Dus weten jullie wat? Tot nu toe is dit mijn favoriete product. Maar dit is één na laatste, dus wij hebben nog 1 kans. Het laatste krijgen we een nieuwe product van Nivea en dat is een full-size body crème voor je lichaam. Dat is Body Soufflé met coconut en monoi olie. Ik ga hem nu nog niet openmaken, maar ik ben er heel blij mee. Dat was het over Nivea Adventskalender. Vinden je dit leuk? Gaan jullie dit misschien kopen? Je kunt ook andere filmpjes van mij kijken over Adventskalender en zelf kiezen. Misschien wil je een andere Adventskalender. In elk geval, ik zie je volgende unboxing en nu wens ik je een mooie dag of nacht. Doei!